Goedenavond iedereen, leuk dat jullie weer kijken. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Radio Perolas. Het gaat vandaag over hoogtepunten, dieptepunten, over gezondheid, gezond blijven, gezond zijn, je gezond voelen. En daarom hebben wij uitgenodigd iemand die daar veel verstand van heeft en veel ervaring van heeft. Matthijs Bosveld, leuk dat je er bent. En wij laten ons erg verrassen. Er zijn al een aantal mensen die kennen jou, die hebben jou meegemaakt vanuit alle activiteiten die je doet. Maar voor de mensen die jou niet kennen, noem ik jou maar gewoon maar eens even een alpinist. Want dat ben je best wel. Ja, ik ben in ieder geval verknocht aan de bergen. En ik denk dat de kwalificatie alpinist ook al komt met een bepaalde moeilijkheid die ik nog niet helemaal bereikt heb. Maar de bergen, daar voel ik mij wel thuis, ja. Je ziet daar uitdagingen in. Zeker. Hoogtepunten, dieptepunten. Bij bergbeklimmen, het gaat om het bereiken van de top toch? Hè? Dat is wat je drijft, of is dat? Ja, ook wel de reis ernaartoe. Het is echt het in de bergen zijn, het even onthaasten uit het leven wat we hier hebben en in die prachtige natuur mogen zijn, dat is ook wel heel wat waard. En als je de top mag bereiken, dat is een tweede. En dat doe je nooit alleen? Nee. Je bent altijd samen in de bergen. Met een groep van hoeveel mensen moet ik me daarbij voorstellen? Verschilt. Ik ben verschillende keren op pad geweest. 1 keer met gewoon een goede vriend van me. Dus dan ben je met z'n tweeën. En voor de echt moeilijkere stukken neem je dan een gids ook mee. Maar ik ben ook afgelopen zomer met een 15-tal mensen weg geweest. Dus dat verschilt heel erg. En dan komt het ook erop aan dat je elkaar versterkt op een of andere manier. Want je kunt niet hebben dat iemand de hele tijd achterblijft of de zaak bemoeilijkt. Of iemand veel te ver voor de troepen uitloopt. Dat weet je natuurlijk ook allemaal niet. Nee. En het mooie aan de bergen is, het is ook pas geslaagd wanneer iedereen zijn of haar doel bereikt heeft. En daar zijn wel veel mooie parallellen in te trekken met hoe teams samenwerken. En je bent net zo snel als degene die het langzaamst is. Alleen als je daar samen voor de schouders onder zet, dat je samen ook een doel bereikt. Ja. Dan kom je een heel eind. Maar je komt ook weerstand tegen. Momenten dat je denkt, het is hier berenkoud of ik zeg maar even wind tegen, maar in ieder geval iets wat niet lekker zit. Heb je daar voorbeelden van? Nou ja, bij mezelf gelukkig nog niet zo heel veel, maar de afgelopen tocht heeft iemand zich echt flink blaren gelopen. Oh ja. En dat al aan het begin van de reis. En vaak is dat, als je elke stap die je zet een berg op voelt, dan wordt dat een hele zware tocht. Maar ze heeft zich er echt het kranig gedragen en zich er goed doorheen geslagen en ze heeft zelfs de top bereikt. Dus dat is een voorbeeld van weerstand die je in de bergen kunt tegenkomen. En heb je dan een hele medicijnendoos bij je om dit soort klachten dan het hoofd te bieden? Of hoe doe je dat? Ja, ik ben gekscherend wel eens iemand de voetfetischist genoemd, omdat ik wel heel erg preventiegericht ben. Dus ik plak het liefst ieders voeten af en iedereen ziet me aankomen met mijn tapejes. Voordat de blaren er zijn, ben jij er al om iedereen af te plakken? Voorkomen is beter dan genezen. Wow, dat doe je goed. Ja, dus je bent eigenlijk ook een geboren arts in opleiding. Ja, het zit wel in de aard. Student aan de Universiteit Maastricht, je doet geneeskunde. Klopt. En je zou nog wel eens huisarts kunnen gaan worden, misschien. Het staat op het lijstje. Ja. Dat is niet zo'n felbegeerd vak, hoor ik vaker. Ja, en ik denk ten onrechte. Hè? Ik bedoel, het ziekenhuis heeft status, er zit een bepaalde heroïek aan een witte jas. En de huisarts die heeft zich daar een beetje van onttrokken. En kunnen ook wel als solisten opereren. Zoals we net besproken hebben, denk ik niet dat ik een solist zal zijn. Ze kunnen ook zeker in teams opereren. Alleen van heel veel dingen heel veel weten, wat een huisarts doet, is ook echt wel een kunst. En dat herkennen. Bij iemand die tegenover je zit, niet wel bespraakt is of juist overactief, haal het er maar uit. Ja, en kijk, wij als huisartsen heb je de mogelijkheid om door te sturen. En dan wordt iemand geanalyseerd in een ziekenhuis. Alleen als zij daar niks kunnen vinden, dan zeggen ze retour huisarts. Terug, ja. En dan is het de taak van de huisarts om iemand te gidsen naar hoe ga ik, ondanks dat ik misschien alle medisch specialisten al af ben gegaan, toch leven met hetgeen wat mij gegeven is. Ja. En dat is een hele nobele taak. Uitdagend ook. We gaan even terug de bergen in. Ik wil eens een paar plaatjes zien, want je hebt allerlei beelden heb je meegenomen, maar even een paar plaatjes zien van jouw eerste trektocht. Hè? Want, wat was de eerste berg die je te lijf ging?
De eerste berg, dat was in 2012, de Gran Paradiso. Die ligt ook in het Nationaal Park, de Gran Paradiso in Italië. En dit is wel waar ik verliefd ben geworden op de bergen. Mhm. Ik was destijds 15 jaar oud. En om daar met een groep jongeren de bergen in te mogen, dat was eigenlijk magisch. Het ziet er heel onverantwoord uit, zou ik denken, voor iemand die nog nooit de berg in is geweest. Dat gaat toch fout, of niet? Nee, dat is goed gegaan, want anders zou ik hier nu zitten. Maar ik kan je vertellen, mama had wel een beetje buikpijn toen ik daar de bergen in ging. En het was ook niet voor niks dat we daar de bergen in gingen. Deze groep jongeren die is bij elkaar gekomen in het kader van de actie Naar de Top voor Kika. Okay. En iedereen heeft daar minimaal €1000 aan sponsorgeld voor opgehaald. Om onderzoek voor kinderkanker te financieren. Kika is de stichting die zich bezighoudt met financieren van kinderkanker. Ja, Van onderzoek naar kinderkanker, sorry. Ja. Oké, en daar hebben jullie dus een sponsorbijdrage aan geleverd door ook samen iets te gaan doen. En die reis is natuurlijk ook niet goedkoop, dus heb je ook wel eventjes... Ja, dat is ook voor eigen rekening. Ja. En dat is... Met 15 mensen, zei je dus? Nee, dit was met een stuk of 8 mensen waren we in het begin. Ja. Maar dat is dus de spreiding een beetje waar het naartoe kan gaan, ja. En ja, dat zijn als je 15 jaar bent en de wereld is nog een onbekend terrein. En je mag in één keer onder begeleiding van een oud expeditielid, Nederlands expeditielid, dat op de top van de Mount Everest heeft gestaan, de geografische Noordpool heeft bereikt. Oh, ja. De bergen in, ja, dat is toch wel dan ben je wel een goed gezelschap. Dus. Ja. Dat is ook iemand die een soort training geeft van jongens, ik ga jullie een beetje uitleggen waar je hier op moet letten. Nou, dat inderdaad. Dus een stukje bergvaardigheden. Wat doe je als je valt? En je hebt een pikhouweel, hoe gebruik je die? En we gaan dadelijk stijgijzers aandoen. Hoe loop je daarmee? Dus dat zijn allemaal technische vaardigheden. Alleen het leuke aan deze reis was altijd ruimte voor zelfreflectie. Dus je bent nu 15 jaar en we zijn nou hier in deze prachtige natuur. Waar wil je naartoe? Of wie ben jij nou eigenlijk? En dat zijn wel hele mooie processen om ook weer met elkaar in zo'n team aan te gaan. Komen daar veel emoties op iedereen af? Of op allerlei momenten? Jawel, daar komen wel veel emoties bij af. Iedereen heeft natuurlijk ook zijn eigen aanleiding om mee te doen aan een dergelijke tocht. Die kan dicht bij je liggen en die kan wat verder van je afstaan. Maar in mijn geval was het zo dat ik mee heb gedaan aan de desbetreffende actie, omdat een jaar daarvoor mijn vader was komen te overlijden aan de gevolgen van kanker. Oh ja. En dat is natuurlijk heel treurig. Hij heeft een ziektebed van een aantal jaar gehad en in al die tijd heb je een bepaald gevoel van onmacht. En toen dit op mijn pad kwam was het eigenlijk wel heel mooi dat je eindelijk iets kon doen waar je controle over had. En het had ook nog een bepaalde link met dat wat ons is overkomen. Ja. Dus dat was eigenlijk wel heel waardevol. Dus dat jou dat overkomen, jij was dan betrekkelijk jong toen hij stierf dan? Ja, 14. 14, ja, dat is wel heel erg jong. Ja. En je vader was dus ook waarschijnlijk heel jong. 50 jaar. Dat is ook veel te jong voor een vader natuurlijk. Ja. Ja. Maar dan heb je wel een heel emotioneel motief natuurlijk ook wel om dat te gaan doen. En dat deel je ook met je reisgenoten natuurlijk, die ook allemaal hun redenen hebben. Precies. Ja. Precies. Mijn neefje was er ook bij, dus voor hem was het in die zin ook voor zijn oom een hommage. Mm-hmm. En mijn vader is uiteindelijk gecremeerd en ik heb een deel van zijn as ook meegenomen op die eerste tocht. Ja. En ik denk niet dat er een tocht zwaarder is geweest dan die tocht, omdat je toch letterlijk en figuurlijk met je vader de berg op gaat. Ja. En als 15-jarige jongen, 15 was ik toen, 15-jarige jongen, was dat toch wel een hele uitdaging. Maar het is gelukt. Je hebt dat volbracht. De Gran Paradiso, waar ligt die berg, zei je? Noord-Italië. Oh, ja. Het is de hoogste berg die volledig op Italiaans grondgebied ligt. En dan bereik je een 4000 meter of nog een beetje meer? Ja, 4061 meter. Dus dat is wel net boven de 4000 meter. Dan word je ook nog wat kortademig misschien? Of zit daar de zuurstof nog rijkelijk in de lucht? Rijkelijk zou ik niet willen zeggen. Je merkt het wel, alleen je hebt ook een aanloop. Dus je traint, je acclimatiseert. Zodat je ook goed op die hoogte kunt functioneren, ja. Ik sla even 2 jaar over. Hè. Tenminste, als ik het goed heb, ben je 2 jaar later de Breithorn opgeklauterd. Ja.
Dat was ook wel met een groep, neem ik aan. Ja, was ook weer met een groep en ook nog in het kader van dezelfde actie. Ik heb daar 3 jaar aan mee mogen doen. Dus ook 3 jaar achter elkaar de bergen mogen zijn. Dus dat was fantastisch. Ik heb mezelf daar in die zin ook wel een beetje in goede zin in verloren. Want dat ging natuurlijk ook gepaard met heel veel organisatiewerk, van acties, van sponsorgelden ophalen. En nou ja, wat ik dus net zei, hetgeen wat je overkomt, in één keer de controle hebben en iets goeds kunnen doen. Ja, dat was echt fantastisch. En daar werd ik dan voor betaald, in de zin van, ik mocht de bergen in. Ja, maar je bracht ook geld bij elkaar voor het KICA, Ja. goede doel. Ja. Intussen hebben we het dus gewoon over een middelbare scholier die met zijn VWO bezig is. Of tenminste, ik neem aan dat je dat deed. Ja. En dat er nog zo even tussendoor organiseert en alweer met 8 mensen iedere keer of iets in die buurt verschilde, ja. weer de bergen intrekt om duizenden euro's af te leveren bij dat KICA-fonds. Ja. Ja, je vindt het wel, dat is wel een vorm van aanpakken, toch? Mm-hmm. Ja. Ik denk ook dat het in die zin bijgedragen heeft in hoe je nu in het leven staat. En het verschil wat je dus ook als middelbare scholierstudent kunt maken voor anderen, dat is er daar ingesleten. En dat is een soort basis geworden waar we verder op zijn gebouwd. Ja. Je hebt daar ook nog plaatjes van, geloof ik, hè? Die Breithorn. Of zijn die per ongeluk al gepasseerd? Dat zou zomaar kunnen, hoor. Ja, dat zijn... Kijk, als je dit ziet, het ziet er toch levensgevaarlijk uit. Als die sneeuwpunt afbreekt, dan liggen jullie allemaal in het dal, of niet? Of, ja, maar ook dat leer je, dat je niet op die overhangende sneeuw gaat lopen. Je ziet het ook, het spoor loopt er een beetje naast. Alleen ja, het zijn prachtige plaatjes. Hier zie je nog wel wat mistiger. Alleen ja, we lopen hier in alleen een shirtje, wel lange mouwen, maar als je dat opstroopt en als je die hoogte opgaat en inspanning levert, is dat aardig goed te doen, qua temperatuur ook. Ja, dus nog een behoorlijke groep. Dus als die per man tegen de €1000 binnenbrengen, dan is dat voor die stichting natuurlijk ook fantastisch. Ja. Maar jullie hebben de top bereikt, lijkt hier wel. Of, ja, zeker. Dit was het punt waar je de top bereikt, ja. En dan moet je hem nog af. En dan moet je hem nog af. Ja, op de top ben je pas op de helft. Nou, volgens mij is het af is nog pittiger dan de heenreis, of niet? Of is... Ja, je hebt stijgers en je hebt dalers binnen de alpinisten. Ja. Mm-hmm. En ik vind het zelf altijd wel lekker om te stijgen, want dat is gewoon verstand op nul, ene voet voor de andere en gaan. En daarmee is het dalen ook gewoon een stuk gemakkelijker. Dat is de zwaartekracht die je ook deels naar beneden trekt. Ja. Het enige waar je wel op moet letten is, als je de top hebt gehaald, dan ben je euforisch, dan denk je dat je er bent. Maar nogmaals, je moet je realiseren dat je dan eigenlijk pas op de helft bent. De waakzaamheid is ook belangrijk, die moet ook bij je blijven. En je zuurstofgehalte is al die tijd afgenomen omdat je steeg. Ja. Dus je hersenen worden er ook niet helderder op. Nee, inderdaad. Maar op zich heb ik dat nog niet heel erg gemerkt. Een stukje wat anders ook nog wel geldt is, de zon schijnt langer op de sneeuw. Ja, want je bent dan vaak op een gletsjer, dus dat wordt ook de ondergrond wordt wat poreuzer, wat onzekerder. Dus daar moet je ook wel op letten bij afdalen. Wie leert je dit? Is daar iemand bij die zegt, ik ga het je vertellen? Want ja, dat is dus degene die ook de Mount Everest en de geografische Noordpool heeft bereikt. Wie is dat? Dat is Edmond Eufner. Dat is een van een Nederlandse alpinist, bergsporter, expeditieman. Die heeft zich eigenlijk ook 3 jaar, of nog langer zelfs, belangeloos ingezet voor die stichting. En dus ook met zijn ervaring ons begeleid daar. Geweldig. Dus daar heb je ook een bijzondere band mee met zo iemand. Ja, en zeker ook na de eerste tocht, hè, wat ik net vertelde, dat is wel, dat bindt je. En als iemand je 3 jaar achter elkaar ziet en volgt, en dat is ook echt de fase waarin je volwassen wordt tussen je 15e en je 18e. Daar heb je wel een bijzondere band mee, ja. Ik zie hem wel als mijn mentor. Ja, kijk eens aan. Het gaat over leven en dood en je kunt het niet allemaal, al die fouten, maar eerst begaan om ze te leren, want dan loopt het verkeerd met je af. Nee, precies, ja. Ik vind het echt indrukwekkend, ja. Toen stond in het verschiet een berg van 5,5 kilometer hoog, ongeveer. Ja, waar zitten we dan? In welk land? We zitten dan in Nepal. Nepal, ja. Een land waar ik al 2 keer ben geweest en het voorrecht heb gehad om daar te mogen zijn. En daar gaat iedere bergliefhebber zijn hart sneller van kloppen. Van die berg? Niet per se van die bergen, van dat land, denk ik. Ja. Hè? Want daar zijn, dat zijn de hoogste bergen ter wereld. Dat is de droom van menig bergliefhebber. Hoe heet deze berg die je daar ging bestijgen?
Dit was Torong, de Torong Torong Laagpas. Ja, dus dat was niet echt een top, het was eigenlijk meer een doorsteek. Oh, ja. En dat was onderdeel van een trektocht van 3 weken die ik daar heb gedaan. En ja, het mooie van die tocht is dat je door heel veel verschillende soorten landschappen gaat. En het was in die zin ook de eerste tocht eigenlijk die ik op eigen houtje ging doen. Want daarvoor had ik alles nog met na de Top van Kika gedaan, onder begeleiding ook van de mensen al daar. Alleen dat bergvirus had zich al in mij genesteld. Dus jullie waren met z'n tweeën? Of? Ja, ik heb daar eigenlijk een meisje leren kennen in Kathmandu. Was een Nederlands meisje dat ook graag dezelfde tocht wilde lopen in dezelfde periode. En we hebben een keer een kopje thee gedronken in Kathmandu en gedacht van ja, durven wij dit met elkaar aan? En, Wat een avontuur. Ik ben door de ballotage gekomen, dus we zijn... Zo ging het, oké. Ja, we zijn samen de berg geweldig. gegaan. Ja. Daar heb je ook een paar plaatjes van, hè, die we misschien even kunnen zien. Van jullie. Dit is het gebied waar je dan in terechtkomt. Ja, en dit is echt nog aan het begin, hè, dus dit is echt nog heel groen, heel rijkelijk begroeid. En je ziet ook naarmate je hoger komt eigenlijk die vegetatie gewoon afnemen. En het mooie van deze tocht vind ik eigenlijk dat je heel veel verschillende soorten landschappen ziet. Mm-hmm. Dus je begint echt in de rijstvelden, daarna ga je naar een droger, hoger gelegen gedeelte. Mm-hmm. Vervolgens kom je in wat meer alpien terrein. En uiteindelijk kom je op een soort maanlandschap bij de pas aan. Ja. Daar is, kijk, hier zie je al veel minder groen. Dit is net onder de laatste stop onder de pas. Maar ook ver boven de boomgrens, die zijn er natuurlijk ook niet meer. En, Nee. En hier zijn wel een aantal mensen voorbij gekomen, zo te zien. Ja, inderdaad. En die laten allemaal hun mooie vlaggetjes achter. Oh ja. En, dit is de pas, dit is het doel eigenlijk wat je dan wil bereiken. Hier doe je het voor inderdaad, Ja. om hier te zijn. En hierna is het ook weer afdalen. Het klinkt ook een beetje naar Santiago de Compostela, een soort bedevaartsplek. Want je bent met zo iemand onderweg toch ook wel af en toe in gesprek, neem ik aan. Ja, tuurlijk. Ja. En je houdt elkaar, je stelt elkaar bepaalde vragen en je houdt elkaar een spiegel voor. Ook mensen die je niet kent, dus dat is extra leuk eigenlijk om daar eens mee te spiegelen. En het mooie van deze reis was ook, ik had dus na de Top van Kika eigenlijk achter de rug, wat ik zei, mijn ziel en zaligheid erin gelegd. En hier zat ik een beetje in voor mezelf een tussenfase, maar wel al met een idee op zak. En het mooie dus ook van die bergen is, die geven de ruimte om daar eens lekker over na te denken. En dus, want je bent nu geen middelbare scholier meer, je zit op je opleiding, je bent geneeskunde gaan doen hier in Maastricht. Ja, klopt. En dan loop je zo'n tocht. Ja, dit was na mijn eerste jaar in Maastricht. Dus ik had eigenlijk mijn eerste jaar erop zitten. Ik heb de 3 weken die ik in de bergen ben geweest gecombineerd met 3 weken stage in het ziekenhuis daar. Dus dat is eigenlijk ook wel heel leerzaam om eens te kijken van die gezondheidszorg, hoe is die daar ingericht. Ook wel me realiserend hoe goed we het eigenlijk hier hebben. Want als wij hier iets hebben waar we een CT-scanner voor nodig hebben, dan staat die meteen aan. Ja. En daar was hij kapot. Dus de mensen die op dat moment met een herseninfarct of iets anders binnenkwamen. Jammer. Ja, dat is toch wel heel cru om te zien ook. Ja. Wat was jouw idee? Waar liep je mee rond? Dat was een idee, dat heet tegenwoordig Stichting Mens Achter de Patiënt. De mens achter de patiënt. Ja. En dat is eigenlijk begonnen in het studentenhuis in Maastricht, daar waar ik nu een jaar woonde. Waar ik ook samen met een hele goede vriend, dierbare vriend, aan begonnen ben. En dat die deed ook geneeskunde? Nee, die deed gezondheidswetenschappen. Oké. En dat is eigenlijk ook wel het mooie aan het initiatief. Want wij als geneeskundestudenten worden in de ene silo opgeleid. De gezondheidswetenschappers in de andere. Oh. En we zitten wel in hetzelfde gebouw, alleen... En ook nog in hetzelfde appartement, dus blijkbaar. Ja, precies. Ja, dat geluk hadden we eigenlijk, want anders waren we elkaar niet tegengekomen. Ja. Zullen we hem even aan het woord laten? Hoe hij vertelt vanuit welke optiek dat hij erin zit. Helemaal goed. Dan pak jij daarna de draad op. Dan gaan we even luisteren naar Jim Romme. Dat is de man inmiddels waarmee jij dat bent gestart destijds. En die verwoordt het eigenlijk heel erg mooi. In mijn studie gezondheidswetenschappen kwam ik in 3 jaar tijd 1 keer een patiënt tegen.
Doordat ik in mijn opleiding nauwelijks in contact kom met mensen met een chronische ziekte, leer ik niet wat ziekte voor mensen betekent. Terwijl ik juist alleen maar goed beleid kan maken als ik weet wat ziekte voor mensen betekent. Want uiteindelijk moet jouw beleid aansluiten bij de behoeften van de vrager. En dat kun je alleen maar door die zorgvrager te kennen. In de toekomst zou de zorg als volgt anders moeten. Enerzijds denk ik dat we veel meer oog moeten hebben voor de zieke, voor wat een persoon nodig heeft om te kunnen functioneren in de maatschappij. In plaats van alleen maar op dat hart dat het niet doet. Daarnaast denk ik ook dat we met z'n allen nog een grote slag te slaan hebben in het samenwerken in de zorg. Dat begint al in de opleiding. Artsen worden in het ene gebouw opgeleid, verpleegkundigen in het andere gebouw, zien elkaar nauwelijks tijdens de opleiding. Terwijl zij juist samen later zorg moeten gaan leveren. Dus ook daarin, als we goede, geïntegreerde zorg willen leveren, moeten we ook zorgen dat we goed en geïntegreerd opleiden. Nou, mooi uitgelegd door een gezondheidswetenschapper, hè, in de dop. Ja. Kun je hier iets aan toevoegen vanuit jouw optiek? Nee, natuurlijk niet. Want we zijn samen nu opgeleid, dus wij kennen elkaar door en door. Nee, dat is natuurlijk flauw. Ja. Alleen, nee, wat hij zegt klopt. Hè? Als je geïntegreerde zorg wil leveren, dan moeten we ook zorgen dat we geïntegreerd gaan opleiden. Maar dat is een abstract begrip. Hè? Maar dus, als je dat vertaalt naar als je patiënt bent, wat heb je daaraan? Nou, als je patiënt bent, dan krijg je te maken met een dozijn aan zorgmedewerkers die allemaal vanuit hun eigen discipline naar jou kijken. En dat is ergens heel goed, want daardoor krijg jij natuurlijk de best mogelijke zorg vanuit hun optiek. Mm-hmm. Alleen dat moet wel op elkaar afgestemd worden. En het mooie van de onderwijsmodule die we bij Stichting Mens Achter de Patiënt hebben ontwikkeld, is dat studenten van zowel mbo-niveau, hbo-niveau en wo-niveau samen in een klaslokaal zitten. Dus ook van elkaar kunnen leren van patiënten die ook aanwezig zijn. Ja. Dus mensen die eigenlijk ervaring hebben rondom zorg en ziekte, die delen hun verhaal met die studenten. Die studenten kunnen onderling vragen aan elkaar stellen en aan die ervaringsdeler. En op die manier komen ze hopelijk tot gedeeld inzicht. Ja. Dus jullie hebben een onderwijsmodule bedacht die bedoeld is voor eigenlijk de hele linie zorgverleners van chirurg tot alle lagen daarnaast en daaronder. Om te kijken van hoe kun je samen die zorg optimaliseren. Kun je schetsen wat ik als patiënt misloop als je die module niet geeft? Maar hoe gaat dat fout? Ja, nou ja, dat heeft dus deels te maken met de koninkrijkjes en vooroordelen die je over elkaar hebt, die achteraf misschien helemaal niet waar blijken te zijn als je gewoon eens met elkaar in gesprek gaat. Hè? En dan hebben we het nog niet eens over de hiërarchie binnen de gezondheidszorg, want er zijn genoeg, helaas nog genoeg studenten die ook tijdens onze onderwijsmodule aangeven van ja, als de arts de zaal op komt lopen, dan hou ik mijn mond wel, want ik wil zeker niet dom overkomen. Oh ja. Terwijl de grap is, de arts is daar maar een x-aantal minuten. Terwijl iemand die in een verpleging zit of die iemand in de fysiotherapie zit, die is intensief met iemand in contact. Die kan veel beter signalen oppakken. Ja. Dus wij ik ben nog helemaal geen arts, maar artsen zouden in die zin heel veel waarde kunnen hechten aan informatie die zij brengen. Ja. En dat wordt ook wel versterkt in de onderwijsmodule, of dat krijgen we veel te horen. Doordat je mbo-studenten die wat verder in een opleiding zitten, in een klaslokaal zetten met eerstejaars geneeskundestudenten, hangen die geneeskundestudenten aan de lippen van die mbo-studenten. Want zij hebben de praktijkervaring, zij weten hoe zij de patiënt gaat. Echt bij de patiënt thuis, zij zien wat daar de problematiek is. En hebben dus een veel meer 3D-achtig beeld van hoe iemand in het leven zit. Ja, dat is inderdaad onderdeel van het onderwijsprogramma, dat je ook een huisbezoek doet. Mm-hmm. Zodat je ook dat wat je in een ziekenhuis ziet of een verzorgingsinstelling, daar zie je echt iemand in de spreekkamer. En dan stuur je iemand naar huis met een bepaald advies, zonder dat je überhaupt weet waar je iemand naartoe stuurt. Of een medicijn en je denkt dat dat de oplossing is. Ja, en door bij iemand thuis te komen zie je in één keer van, dan staat hier een fotolijstje en dit is een persoon met dierbare kleinkinderen. Iemand heeft een hondje rondlopen, wat iemands ziel en zaligheid kan zijn. Of er hangt een prachtig schilderij aan de muur, waar iemand zegt van dit is mijn passie. En daarmee wordt een
patiënt die vaak gereduceerd wordt tot zijn ziekte, in één keer een mens met alle facetten van het leven. Dus eenmaal op het ziekenhuis noemen ze hem de diabetes, bij wijze van. Maar als je thuis bent geweest, dan zie je hoe veelvormig en hoeveel facetten dat leven eigenlijk heeft. Ja, en het mooie is dus ook, wij krijgen onderwijs met simulatiepatiënten en daar leer je wel van oké, daar staat een vakje bij. Ik moet vragen naar wat betekent dit voor u of wat is de invloed van uw dagelijks leven. En dat doe je wel omdat dat vakje er staat. Alleen door daarmee in aanraking te komen, dat te ervaren, weet je ook waarom je dat vraagt. En beklijft dat veel beter. Nu is hier in Limburg op een bepaald moment de beweging neergestreken van de positieve gezondheid. En ik kan me herinneren uit die tijd dat op ieder podium dat zij organiseerden, werden jullie daar ook voor uitgenodigd. Dat was waarschijnlijk niet zonder reden. Nee, ik denk wel dat er zijn heel veel raakvlakken tussen hetgeen wat Mens achter de patiënt of de onderwijsmodule probeerde bij te brengen en wat positieve gezondheid belichaamt. Die zegt ook van daar waar gezondheid niet meer de afwezigheid van ziekte is dat veel meer de eigen regie kunnen voeren over de domeinen die wij denken dat behoren tot gezondheid. Wacht, dat ging heel snel. De gezondheid definieer je nu even als afwezigheid van ziekte. Dus als iemand geen ziekte heeft, dan noemen we die gezond. Ja, dat is hoe het vroeger inderdaad... Het oude concept. Ja. En dan komt positieve gezondheid en die zeggen dan? Die zeggen dan eigenlijk van iemand moet in staat zijn om in het licht van de uitdagingen van het leven op fysiek, mentaal en sociaal vlak de regie te voeren, veerkrachtig te zijn. En dan kan het best zo zijn dat je een kunstbeen hebt, verzin ik maar eventjes, of suikerziekte of hartpatiënt bent. Ja. Dat is dan vervelend, maar het wil niet zeggen dat daarmee de kwaliteit van je leven naar een dieptepunt gaat. Nee, alles behalve, want het is ook echt vanuit vroeger waren de ziekten veel infectieuzer. Tuberculose, dat was iets dat was heel episodisch, dat behandelde je. En daarmee hoop je dat het goed ging. Ja. Alleen, tegenwoordig zijn de ziekten veel chronischer van aard. Dus gaat die vlieger helemaal niet meer op, de afwezigheid van ziekte. En iemand kan ook niet meer in een complete staat van welbevinden zijn, volgens de andere definitie. Dus daar zijn ze iets contemporainer mee omgegaan, iets hedendaags. Ze hebben die begrippen moeten bijstellen. Ja. Maar daarmee dus ook de benadering van de patiënt moet je dan bijstellen, omdat je gaat andere vragen stellen. Ja, ze hebben die nieuwe definitie die hebben ze getoetst aan heel veel verschillende groepen. Aan artsen, verpleegkundigen, aan beleidsmakers, verzekeraars, patiënten. En dan hebben ze gevraagd van wat zijn nou indicatoren waarvan jij vindt dat die tot deze conceptualisatie van gezondheid behoren. En daar zijn dus een aantal domeinen uitgekomen die veel breder zijn dan alleen dat lichamelijke. En ik denk dat daar ook de mooie brug zit tussen Stichting Mens achter de patiënt en wat wij dus door middel van het contact onderling proberen bij te brengen. En dat nieuwe concept van positieve gezondheid zit. Jullie zijn je vooral gaan richten dus op de mensen die professioneel dat vak in moeten en ingaan, omdat ze worden opgeleid, eigenlijk op alle niveaus en alle taken. Ja. En bent dan gaan kijken hoe kunnen we jullie nou het inzicht meegeven dat je er op een holistische, een beetje op een 3D manier naar een patiënt kijken moet. Ja. Dat is eigenlijk het achterliggende doel dan. Precies. En de droom is dat we daarmee ook de zorg mensgerichter maken. En daar ook niet patiëntgerichter, nee mensgerichter. Dat is een bewuste keuze. En we hopen dat deze ervaring in die zin een beginnende sleutelervaring kan zijn. En wij zijn natuurlijk ook bezig, wij kijken ook kritisch naar onszelf. Die ene module gaat het verschil natuurlijk niet maken. Want als je daar helemaal geen opvolging aan geeft in al die jaren opleiding die volgen, dan kun je je afvragen hoeveel je bereikt. Dus wij zijn nu ook zoekende naar manieren hoe we een soort leercontinuum kunnen maken. Dat we in verschillende fases van de opleiding dit gedachtegoed terug kunnen laten komen. Zodat het ook echt beklijft en niet alleen bij die sleutelervaring blijft. Maar nu kom je dus op allerlei grensgebieden. Dus eerst begin ik eens met de grens van Limburg. Jullie hebben dat hier bedacht. Dus een medische faculteit in Maastricht. Wat zegt de rest van het land daar nou van? Zien ze dat helemaal niet? Of zijn daar soortgelijke ontwikkelingen bezig? Of worden jullie af en toe uitgenodigd om eens een verhaal in Amsterdam te komen vertellen of zo? Ja, in principe is de rest van het land staat er ook vrij positief tegenover. We zitten ook echt al lang niet meer alleen in Limburg. We zijn zelfs al landsgrenzen over. Kijk. Dus we zitten ook in Antwerpen. Daar wordt het jaarlijks de module gegeven aan meer dan 250 studenten.
Geweldig. In Zeeland, in Brabant. Dus het spreidt zich echt uit. En het mooie is ook dat niet alleen studenten er denk ik baat bij hebben, maar meedoen voor mensen die ervaring hebben. En vaak daar toch een negatief, want je wordt ziek, iets overkomt je. Om dat nu op een positieve manier in te kunnen zetten ten behoeve van ontwikkeling van toekomstige zorgprofessionals. Dat doet ook heel veel voor die mensen. Ja. En dat vind ik eigenlijk het mooie, dat iets wat we begonnen zijn voor studenten, dat het uiteindelijk ook een heel mooi positief effect heeft voor de mensen die zich zo kwetsbaar opstellen. En daar ben ik ook heel dankbaar voor dat ze dat altijd doen. Nu kan ik me ook voorstellen dat je zegt van ja, maar zo'n ziekenhuis is eigenlijk op fysieke dingen gericht. Ik bedoel, er organen gaan verkeerd, er is iets met je stofwisseling of echt gewoon met je ledematen verzimpeling. Maar je komt hier natuurlijk ook heel snel in een psychisch vlak van een patiënt. Die depressief wordt omdat hij zijn kleinkinderen niet kan zien, omdat hij de urine niet, laat ik maar zeggen, niet onder controle heeft. Ja. Moet je dan ook niet met psychologen gaan praten en misschien zelfs psychiaters? Ja, en daar komt dat stukje geïntegreerd denk ik weer terug waar Jim in ieder geval het filmpje mee afsloot. Natuurlijk zijn er verschillende professies, alleen als die samen in goede onderlinge overeenstemming kunnen samenwerken, dan gaat dat altijd goed ten behoeve van degene die dat nodig heeft. Okay. En het is ook niet dat het een beter is dan het andere. Het moet gewoon er allemaal hand in hand kunnen zijn op basis van de behoeften die diegene tegenover je zit, heeft. En je gaat elkaar ook, laat ik ze inspireren en stimuleren in een zo goed mogelijk beeld krijgen van wat er in het leven van die patiënt allemaal speelt. Ja, en dat hoop je dan, dat je dit ook een beetje kunt richten op niet alleen wij maken fysiek jou beter, maar ook wat heb je nodig om een zinvol bestaan te kunnen leiden. Ja. En wie weet zegt een dokter dan op een gegeven moment van ja, bij mij, ik kan niks meer voor je betekenen. Alleen, dit zijn nou eenmaal de kaarten die gedeeld zijn. Hoe kan ik er nou bij helpen of wie kan ik inschakelen voor jou om ervoor te zorgen dat jij wel dat bestaan leidt waar je nog gelukkig van wordt. Ja, de kwaliteit van leven hoog blijft. Ja. Het lijkt me een hele uitdaging en dat blijft dan ook je hele leven een van de taken natuurlijk om met andere zorgverleners veel in gesprek te zijn, de patiënten te bespreken. Ja, en ik leer ook nog elke dag. Ja. Ik bedoel, ik loop nu mijn coachschap, ik ben nu in de praktijk echt aan het ondervinden wat ik al die jaren als student heb gezegd nu eigenlijk is. En om in nauwe samenwerking met iedereen samen te werken is eigenlijk wel heel leerzaam. Dus je loopt nu tussen de mensen die module niet hebben gehad? Nee. De meeste? Ja. Dat moet ook af en toe wel tot frustraties leiden, dan of niet? Nee, want iedereen in de zorg heeft de beste intenties. En dat moet ook duidelijk zijn, dat niemand opstaat met het gevoel laat ik eens lekker niet mensgericht zijn vandaag. Ja. Het is alleen dat soms door hoe het systeem is ingericht of door hoe bepaalde processen lopen, dat niet altijd uit de verf komt. Of dat het bewustzijn er nog te weinig is. En dat hopen wij dus met onze onderwijsmodule in ieder geval bij te brengen. Ja. Je bent er nog steeds bij betrokken, hè? Ja. We gaan eventjes naar de 6200 meter. Mooi. Tenminste, jij mag zeggen waar het ligt, maar dat ding heet de Imya-C. Precies, de Imya-C in Nepal. In Nepal. Ja, en dat is... We hebben vast wat plaatjes van de Imya-C. Dit hier, wat een hopeloos gebied zeg je. Namche Bazaar, the end of civilization wordt het ook wel genoemd. Hierna ga je echt de hoge Himalaya in. En dan heb je dit soort vergezichten met daar rechts de Amadablam. Daar in het midden de Mount Everest. Dus dat zijn echt wel de bergen die dat is die de hoog zijn. in de verte daar? Of, Nee, de Amadablam. Oh, oké. Ja, dat is echt... hier in Zwitserland heb je de Matterhorn. En dat is een beetje, dat is de Toblerone-berg, zeg maar. Ja. En daar lijkt deze wel een beetje op. De Toblerone-berg, dat kun je hem ook noemen. Ja. En het mooie was eigenlijk dat dit... ik heb uiteindelijk 2 jaar mijn studie gepauzeerd voor de stichting waar we het net over hebben gehad. En die tussenjaren boden natuurlijk ook ruimte om mijn bergvirus weer even de vrije loop te laten. Dus, daar heb je meteen misbruik van gemaakt? Daar heb ik meteen misbruik van gemaakt. En hier samen met Jules, een goede vriend van mij, die ik heb leren kennen tijdens de eerste tocht met Kika, zijn wij uiteindelijk naar 6200 meter gegaan.
En dat is het hoogste wat ik tot nu toe ben geweest. Dit is ook, wat is dit voor een akelig... Ja, dit is, Padje. hier ga je een gletsjerspleet over. En het mooie is dat ze daar een... Dat doe je met een trapladdertje uit de kelder zo te zien? Ja, Of, ja. wat is dit voor een onding? dat is inderdaad de trap uit de kelder. Gelukkig hoeven we hem niet mee te sjouwen en liggen ze daar gewoon. Alleen, je moet daar wel overheen, wil je de top bereiken. Ja. En daar zijn, langzamerhand komen hier Sherpa's in beeld of zoiets? Ja. Of toch in ieder geval gidsen die jou daar levend doorheen loodsen? Ja, hier voorop zie je onze Sherpa lopen. En, Maar jullie hadden geen Sherpa voor de bagage, zal ik maar zeggen, maar meer iemand die uitlegt waar zijn de risico's? precies. Hoe moet je timen? Timen is ook iets, hè? Ja, zeker. Ja, we hadden geen porters bij ons. Dat zijn echt mensen, vaak jongens vanuit de stad die de spullen inderdaad dragen. Alleen we hadden alleen een Sherpa, dat is gewoon een bepaalde bevolkingsgroep daar uit de Himalaya, die daar ook gidswerk deed. En die hadden we bij ons en die heeft ons inderdaad naar boven geloodst. Naar wat voor gaatje kijken we hier? Ja, dat is ook weer je loopt op de gletsjer, dus dat... Dus dan moet je niet invallen, is de boodschap hier. Dat is de boodschap, Ja. inderdaad. Ja. Ja. En het mooie is inderdaad, je moet het weer mee hebben zitten, zeker op die hoogte. Mhm. En eigenlijk de avond voordat we dit hoogtepunt gingen bereiken, kregen we te horen van jongens, het gaat vandaag, denken we, niet lukken. Oeh. Dus wij hadden ons, toch jammer, we zijn maar gaan kaarten. En toen om 9 uur 's avonds kwam de gids naar ons toe en die zei, jongens, misschien kunnen we het wel gaan proberen. Maar dan wil ik wel vroeg vertrekken. En wat betekent vroeg vertrekken daar op zo'n plek? 1 uur 's nachts. Oh jee. Ja. Oh, dan kun je wel blijven kaarten, want dan slapen gaat ook niet meer lukken. Nee, we hebben het wel geprobeerd, maar ja, die adrenaline giert toch door je lijf, want je gaat hoger dan dat je ooit bent geweest. Ja. En dan ben je dus, 1 uur je begint in het donker. Uiteindelijk waren we denk ik rond 9 of 10 uur op de top. Dus dan heb je echt wel een heel tijdje gelopen om daar te komen. In een soort ganzenpas achter elkaar, want je bent met z'n drieën dan. Ja. En, Ja, dat is echt, je gaat in een soort trance bijna. Het is donker, dus je ziet ook niet zo heel veel om je heen. Je hebt een hoofdlamp op. En zeker die eerste uren is dat gewoon meters maken, gewoon gaan. Ja. En dat is, aan de ene kant is dat fysiek zwaar natuurlijk, maar aan de andere kant is het mentaal ook wel bevrijdend dat je even helemaal nergens aan hoeft te denken dan de ene voet voor de andere. Ja. Ik heb ooit een interview gezien met Katja Staartjes. Dat is de dame die op alpinismegebied in Nederland nogal behoorlijk gescoord heeft. Zeker. Maar die had het regelmatig over, ik zal maar zeggen, de Mount Everest, dat is 1 op 12. Maar ze ging nu een berg beklimmen, dat was 1 op 8. En in het begin begreep ik niet waar het over ging, maar dat werd al snel duidelijk. Dat was dus 1 op de 12 mensen overleeft het niet. En 1 op de 8 mensen overleeft die berg niet. Dat zijn zo'n beetje de gemiddeldes die bergen op hun naam hebben staan. Daar zou je toch van denken, dat maakt het tot een volstrekt onverantwoorde sport. Ja, als je dat zo brengt, zeker. Ja, en nu de toppen die ik heb gedaan, dat zijn nog allemaal vrij toegankelijke toppen. En in het begin zei ik ook alpinist. Ik weet niet of iedereen het daarmee eens zou zijn, omdat ik nog niet bepaalde hoge routes heb gedaan of moeilijke routes. Maar ja, dat is dus het gekke aan de bergen misschien ook. Het trekt mensen, het roept mensen. Ja. En de vraag is of dat tegen beter weten in is. Dus, en jij hebt ook gehoord uit die groepen, of van de begeleiders of van de Sherpa's, dat het ook af en toe misgaat dus. Ja, zo kun je ook zeggen, er zijn zoveel, laat ik maar zeggen, vakantieautomobilisten die naar Spanje rijden, waarvan er ook af en toe iets misgaat natuurlijk. Maar hier liggen die percentages toch wel erg hoog. Erg hoog, zeker. Ja, en nogmaals afhankelijk van de bergen die je kiest en hoeveel ervaring je hebt en welke begeleiding, kun je dat allemaal wel een beetje de goede kant op sturen. Alleen ja, in de bergen lopen is nooit zonder gevaar. Jeetje. Heel apart, ja. We zagen een bruggetje. We zagen een bruggetje, ja. Daar heb je een thema bij. Ja, want je studie pauzeren voor iets waar je in gelooft, om die keuze te maken. Ik heb hem dus samen met Jim mogen maken en dat was eigenlijk al, dat we die keuze gemaakt hebben, ben ik eigenlijk al heel trots op. Dus hier zeggen 2 faculteiten zeggen tegen jullie, jullie gaan 2 jaar lang eruit en je mag daarna gewoon verder gaan. Ja, in principe heb je die keuze zelf. Maar we hebben wel gezegd van, we willen minimaal 1 jaar eens kijken waar dit naartoe gaat. Want we geloven hierin en als we het nu niet doen,
dan komt het niet van de grond. Dan gaat het voorbij. Ja. En dat is moeilijk om van het normale pad af te wijken, hè? Want al onze vrienden, studievrienden, die gingen door de master in. Ja. En wij wij kozen ervoor om daarvan af te wijken. En dat heeft ons heel veel gebracht. We hebben heel veel mooie dingen mogen leren. We hebben heel veel ervaringen opgedaan, wat je zei. We hebben mogen spreken voor mensen van de provincie. We hebben mogen spreken op internationale congressen over wat wij hier in Limburg aan het doen zijn. En allemaal om die droom waar wij nog steeds in geloven ook echt verder te helpen. En dat heb je ook gedaan. Die onderwijsmodule die je rouleert. Ik neem aan dat daar studieboeken onder liggen of dat je die ook mee geproduceerd hebt. Ja. En een docentenprogramma. In ieder geval, je hebt ervoor gezorgd dat dit geborgen wordt. En dat was echt het thema van het eerste jaar. Hè? Het opzetten ervan. En het tweede jaar was echt het verduurzamen ervan. Omdat we zoiets hadden van, als we dit blijvend impact willen laten hebben, dan moet het niet het projectje zijn van Jim en Matthijs. Nee, dan moet het van meer mensen worden. Dan moet het ook iets duurzaams worden. En dat is het nu. Dus daar ben ik wel blij mee. Hoeveel mensen zijn betrokken bij die stichting nu? We hebben een stichtingbestuur, daar zitten 5 bestuursleden in. En het uitvoerend bestuur, daar zitten, ik denk een 11-tal, 13-tal, dat wisselt af en toe een beetje, studenten in. Ja, schitterend. Waarvan er 2 elk jaar een tussenjaar nemen om alles in goede orde te leiden. En dan heb je nog een 10-tal studenten en ervaringsdelers die daar hun vrijwillige bijdrage nog aan leveren. Dan noem je een bedrijf zoiets? Tenminste, zo komt het wel omhoog, dat is een hoop activiteit. Mooi. Ja, veel bedrijvigheid. Heel bijzonder. Ja. Maar intussen blijf je niet lang op dezelfde... Ja, je bent er nog steeds actief mee, maar je gaat ook gewoon door. Tenminste, dan komt er een corona-pandemie over onze regio uitgestort. En natuurlijk over zo'n beetje de hele wereld. Mm-hmm. Dus dat heeft ook voor jou weer allemaal nieuwe gedachten in beweging gebracht. Ja, en ik heb daar geen voorbedachte raden bij gehad eigenlijk. Want ik liep op dat moment, toen de eerste berichten over corona binnenkwamen, toen liep ik stage bij de interne geneeskunde in het Maastricht UMC+. En dat was eigenlijk, ik had niet dichter bij het vuur kunnen zitten, want de internisten zijn ook de dokters die de mensen die met COVID-19 binnenkomen opvangen. Aha. En dat was sowieso al super leerzaam om in een aankomende crisis te zien hoe communicatie gaat, hoe beslissingen worden gemaakt. Dat is echt... Ik voelde me bevoorrecht om daar op dat moment te zijn. Klinkt heel gek, hè? Want er kwam een storm op ons af waarvan we nu nog steeds de gevolgen treffen. Alleen toen werd er op een gegeven moment gezegd van ja, omdat we niet weten wat er op ons afkomt, studenten, we willen eigenlijk dat jullie thuis blijven. Omdat we niet weten wat het risico voor jullie is, of niet goed weten. Hè. We liepen een beetje achter op andere werelddelen. En ook misschien zijn jullie wel onderdeel van de verspreiding. Lopen jullie misschien meer in de weg en we hebben gewoon geen tijd meer voor jullie. Dus... En ook een tekort aan alles, aan veilige pakken en mondkapjes en alles wat daarbij nodig is. Ja, dus dan wordt dat tegen je gezegd en dan denk je ja, maar ik word opgeleid om als arts later mensen te helpen. Ik heb in ieder geval een aantal jaar ervaring binnen de medische sector. We weten inderdaad niet hoe groot wat er nu op ons afkomt. Is er niet iets wat wij kunnen doen? Ja. En dat hoeft niet veel te zijn, dat hoeft ook helemaal niet aan bed te zijn. Daar zijn we ook helemaal nog niet bevoegd of daar voel ik me ook nog helemaal niet bekwaam in. Mm-hmm. Maar zeg het maar. Ja. Wat kunnen wij doen om jullie te ondersteunen? En toen hadden ze jullie toch opeens nodig? Ja, toen ben ik een avond gaan ondersteunen bij een avonddienst. Een avonddienst in het weekend. En toen uiteindelijk ging dat toch allemaal niet door. En toen heb ik uiteindelijk gevraagd van ja, wat kan ik nou doen? En toen heb ik gezegd, verzamel maar alle studenten die thuis komen te zitten. En dan gaan we daarna bedenken wat we ermee gaan doen. En hoeveel respons daar binnen no time op kwam, dat is echt bizar. Je wist ook natuurlijk de weg. Vanuit mensen achter de patiënten denk ik dat je je netwerk ook goed voor elkaar had om die mensen op te trommelen. Ja, deels wel, ja, maar anderzijds, studenten vonden ons ook. Juist omdat ze allemaal er hetzelfde in stonden als wat ik net vertelde. Hè. We wilden iets doen. Het voorrecht hadden we dus dat we die mogelijkheid ook kregen. En wij hebben uiteindelijk een aantal taken ontwikkeld die ondersteunend waren aan het zorgpersoneel. Geen beschermende materialen opname. En daarmee eigenlijk een soort win-win situatie gecreëerd waarin studenten nog konden blijven leren
in een tijd waarin er geen onderwijs eigenlijk was. Ja. Terwijl we ook de professionals konden ondersteunen. Die daardoor veel rendabeler konden doorwerken. Ja, De pakken niet aan en uit hoefden voor allerlei klusjes, omdat jullie het overnamen en gewoon uithelpen. precies. Ja. Ja. Heel leerzaam, denk ik. Zeker onder die stressvolle omstandigheden, want die zijn er natuurlijk ook nog. Ja, zeker. En ik denk dat zo'n ervaring, dat vang je ook niet in een curriculum. Dus dit is iets wat deze lichting studenten gewoon een heel leven met zich meedraagt. Jullie gingen voor een award, als ik me niet vergis. We gaan eventjes kijken naar het videootje dat die award nastreeft. En daarin figureer jij ook als een van de mensen die, hoe heet het uitzendbureau? Uitzendbureau Suzy heet het inmiddels. Hè, in het begin. Suzy? Ja. Dat klinkt naar een persiflage van een verpleegkundige, maar zo is het zeker niet bedoeld. Nee, het staat voor Studentenuitzendbureau in de zorg voor young people, jongeren. We gaan eens eventjes kijken naar dat fragmentje. Het is uit een film geknipt. Coronavirus disease 2019 had far-stretching consequences for the healthcare system worldwide and also here at the Maastricht University Medical Center. And for us as students this meant the suspension of our clinical rotations and therefore we initiated a safe and resource-conscious initiative and realized the deployment of over 200 students at the Maastricht University Medical Center. Not only did these students take up great responsibility during the recent pandemic, they also reported that they have learned a lot because of these authentic and professional tasks they executed. And therefore we intend to continue these tasks as a liaison in the Maastricht University Medical Center in close cooperation with Maastricht University to further develop students as future clinicians. Mooi gedaan, echt mooi gedaan. Ja, van de nood een deugd gemaakt, daar komt het eigenlijk op neer. Ja. We gaan opnieuw een berg beklimmen, de Bieshorn. De Bieshorn. De Bieshorn, vertel maar eens waar die ligt, want ik zou het niet weten. Die ligt in Zwitserland. Die is volgens mij uit mijn hoofd 4153 meter hoog. En dat is eigenlijk een van de meest recentere bergen die ik heb beklommen. Die is afgelopen zomer heb ik die mogen beklimmen. En het leuke aan deze top is, en daar staat dit jaar voor mij wel in het teken van, is eigenlijk dat het een soort cirkel rond maakt. Want waar ik dus in 2012 voor het eerst meeging als 15-jarige jongen met de actie naar de top voor Kika, had ik dit jaar de kans en de mogelijkheid om een nieuwe groep junioren te begeleiden. Junioren, die zijn dan 14, 15 zoals jij was toen je ook je eerste klim maakte? Of... Ze waren dit keer iets ouder, dus ze waren 17, 18. Ah ja. Maar we rekenen ze nog wel tot de junioren. Ja. Noemen ze ook altijd kids, stevast ook al. Maar ook omdat ze nog nooit geklommen hadden, neem ik aan. Ja, zeker. Dus opeens ligt die verantwoordelijkheid nu voor een deel bij jou. Ik neem aan dat er nog een gids bij is dan zeker. Die laat ik maar zeggen, nog meer tropenjaren achter de rug heeft. En ook gecertificeerd is om een groep te begeleiden op die hoogte, ja. Dus we zitten op Bieshorn, dat is voor jou een milde berg, noem ik het dan maar eventjes. Ze kent zijn uitdagingen, zeker. Oké. Maar met zo'n groep erbij is het weer een nieuwe uitdaging om te kijken van hoe coachen we dit. Ja, precies. Want waar ik in het begin ook heb verteld van het mooie aan zo'n berg is niet alleen de top bereiken. Het is ook het stukje groepsproces en de eigen reflectie die je daarin hebt. En ik zag het een beetje als mijn taak nu, want we hadden de technische gids ook bij ons, Erik, die was super goed daarin. Om juist dat groepsproces een beetje te begeleiden. En daarvoor hadden we dan ook een bepaalde tool. Elke dag bespraken we een van de 5 vingers. En dan bij elke vinger hoorde een vraag. Nu ben ik benieuwd. Een van de 5 vingers. Aan een hand zitten 5 vingers. Je gaat nu 5 vingers bespreken. Ik ben benieuwd waar je mee komt. Nou, de eerste dag bespraken we de duim. En daar hoorde dan een vraag bij van waar ben ik goed in? Of waar ben ik trots op? Want die doet zo. Want die doet zo. Ja, oké. De wijsvinger. Daarbij hoorde de vraag waar wil ik naartoe? Of waar begeer ik naar? Omdat die een richting aangeeft, maar ook een kind in de snoepwinkel zegt, dat wil ik. Index. De middelvinger. Ja, die kennen we. Precies, waar heb ik een hekel aan? Ja. Bij anderen, bij mezelf of in de wereld misschien beter. De ringvinger, waar ben ik trouw aan? En de pink, waar
voel ik me klein in. Trouw en kleinheid. Ja. Humble. Ja. Ja. Kwetsbaar. Oh ja. Dat Ja. we hem ook op die manier... Wat een slim idee. Dat is een enorme ezelsbrug om de juiste vragen te stellen. Want dat zijn hele elementaire vragen natuurlijk. Zeker. En ik heb ze zelf niet bedacht. Zeker niet. Het is een volgens mij wijdverspreid middel. Alleen het mooie is dus inderdaad dat je aan de hand van die vragen... En nogmaals, die kids die waren 17, 18 stonden op het punt om te gaan studeren. En dat is ook zo'n punt waarvan je denkt van ja, welke stempel ga ik drukken op deze wereld? En wie ben ik in deze wereld? Ja. Dus het is fantastisch om dat met ze te mogen door te spreken. En ook leerzaam voor jou misschien, of niet? Ja, dat is dus het mooie. Want ik ging daar dus naartoe met het idee van... hey, ik ga dit groepsproces, waar ik zelf zeker geen onderdeel van ben, ga ik begeleiden. Alleen het tegendeel bleek waar. Het leuke was eigenlijk van deze jongeren dat ze... omdat ze zo aan het begin van hun carrière stonden... dat ze hun horizon echt mijlenver hadden liggen. Alles was mogelijk. Ze hadden dromen van hier tot Tokio. En het leuke was dat ik daar eigenlijk de spiegel voorgehouden kreeg. Zij hadden die dromen nog, bedoel je? Ja, en ik zeg niet dat ik geen dromen had. Alleen als je in een bepaald keurslijf wordt gedrukt... wat de geneeskundeopleiding toch een beetje is... dan conformeer je je ook aan... iets meer wat daar gebeurt of wat daar de juiste stappen zijn. En ik ben de jongeren eigenlijk heel dankbaar dat zij zo open zijn geweest over hun dromen. Ja. Want daardoor ben ik ook weer net even getriggerd om toch weer eens even verder te denken naar wat is er nog meer. In feite wordt jouw smeulend vuurtje weer opgerakeld omdat zij demonstreren hoe dat werkt. Ja. Prachtig, lijkt me. Dat duurt een week of zo? Of hoe lang ben je met die? Een week. Ja. Een week, hè? Dus we hebben voor elke dag een vinger en aan het eind heb je een high five. Oh, ja. En dan geef je elkaar complimenten. Geweldig. Hoe heb je iemand leren kennen deze week? En er zijn ook mensen die jou ook niet meer gauw vergeten, denk ik. Die nog weten wie hun begeleider was. En nog af en toe op je Facebook of misschien wel vanavond zitten mee te kijken. Dat zou kunnen. Wie weet. Ja, we zouden het ze moeten vragen, maar... Ja. Alsof je er geen genoeg van krijgt. Jij gaat maar door, want ik zag jou vorige week in het lokale nieuws. Zullen maar gewoon eventjes kijken naar wat je daar... we hebben het fragment gekregen te leen van RTV Maastricht. Met dank aan Esther die dat daar voor ons heeft verzorgd. En we zijn heel benieuwd naar het fragmentje waar jij vorige week mee op het lokale station was. Het is een monnikenwerk van ongeveer 250 manuren om een hele bank te mozaïeken. Toch zijn ze er vandaag op het universiteitsterrein in Randwijk aan begonnen. Hij is nog niet af, maar heb je er al op gezeten? Ik heb er ook nog niet op gezeten, want hij staat wat hoog. Maar dat wordt wel de bedoeling om er hier lekker op te gaan zitten. Matthijs is de initiatiefnemer van het project dat hij bedacht in coronatijd. Omdat toen heel veel mensen ook thuis werkten, gingen wandelen en dat eigenlijk wel een hele mooie aanvulling vonden op hun dagelijkse gang van zaken. En ik dacht, als we nou dadelijk allemaal weer terugkomen naar de campus, dan moet er eigenlijk ook een startpunt zijn om vanuit daar een wandeling te kunnen maken. En die moet ook wel een beetje in het zicht springen. En daar is eigenlijk deze bank voor gekomen. Om een bijzondere beeltenis te krijgen werd de hulp ingeschakeld van 2 studentes. Eén daarvan is Leonie Smith, die vandaag de eerste steentjes zelf plakte. Eigenlijk was het de bedoeling dat we de verschillende studentenverenigingen op de bank tentoon konden stellen. Maar ja, je kunt niet allemaal logo's erop zetten. Dus er werd mij gevraagd om naar de logo's te kijken, naar de kleuren en dan een ontwerp te bedenken wat dat allemaal samenbrengt. Dat zijn dus allemaal verschillende handen. En die dragen bijvoorbeeld een hart. Dat is dan onderdeel van het Stichting Mensen Achter de Patiënt logo. Een van de studentenverenigingen die te maken heeft met het milieu, die heeft bijvoorbeeld de aardbol. En zo hebben we eigenlijk allemaal de verschillende logo's, de onderdelen ervan, over de handen heen gezet. Was je bang dat je er eentje zou vergeten? Ja, ik heb heel vaak gecheckt. Ja. Ze zitten er allemaal in? Ik hoop het, maar er zijn natuurlijk altijd weer nieuwe studentenverenigingen die zullen komen. En dat is alleen maar mooi. Vandaar dat er ook een hele hoop handen zijn, gewoon met kleuren die in principe symbool kunnen staan voor elke vereniging. Het gaat wel echt heel lang duren als je die hele bank opvullen. Ja, dat gaat inderdaad een tijd duren. Nu ben je een uurtje geleden begonnen. Is het meer werk dan je dacht? Ja, dat is wel heel veel werk, maar het is wel heel leuk en het verbindt lekker. Dus dat is, we kijken naar uit. De studenten hopen, wanneer ze genoeg hulp krijgen, de bank eind september af te hebben. Nou, leuk.
Leuk man. Maar die is nog niet af, die bank neem ik aan, of wel? Nee, daar wordt nog volop aan gewerkt, Ja? inderdaad. Ja. Hoe kom je op dit idee? Ja, deels werd het al gezegd, hè, het wandelen vanuit coronatijd, dat heeft heel veel mensen toch ook in de tijd dat je gewoon thuis moet zijn naar buiten gebracht. Dat is iets wat ik zelf heel erg heb gewaardeerd, hè, ook in het licht van al het berggeweld wat we hebben besproken. En ik dacht, hoe kunnen we dat nou vasthouden? En ook, hoe kunnen we dat nou zichtbaar maken? Want je kunt heel veel ideeën hebben, alleen als er geen evident startpunt is, dan wordt het misschien ook niet opgenomen. En ik ben ooit bij het TEDx-event hier in Maastricht geweest en ik herinner me het afsluitende praatje van Karen Breurs nog als de dag van gisteren over deze social sofa's. En het mooie is, we zijn de gezondheidsfaculteit en ook zo'n social sofa heeft een achterliggende gezondheidsgedachte. Want als je gemeenschappen onderzoekt die heel erg hecht zijn en waar mensen elkaar op dit soort bankjes ontmoeten, gaat vergelijken met gemeenschappen die veel individualistischer zijn of veel minder hecht zijn, dan zie je gewoon dat chronische ziekten daar minder vaak voorkomen. En dat was samen met de gedachte van het wandelen, plus het feit dat je een start- of een eindpunt hebt, eigenlijk de keuze om voor zo'n social sofa te kiezen. Wat grappig. En die is beschikbaar gesteld. En vervolgens kun jij dan aan de slag met het motief en de mozaïek. Ja. En het immense werk wat daaraan vast zit. Maar dat wordt wel jullie bank straks. Dat kun je onmiskenbaar eraan zien. Zeker. En bewust ook ervoor gekozen om de studentenorganisaties die heel veel doen ook in het kader of de brug vormen tussen Maastricht en de universiteit. Om die daar ook op tentoon te stellen. Ja. En het mooie van ook dit project is weer, misschien ben ik dan wel degene die dat bedacht heeft. Alleen bij de uitvoering komen zoveel meer mensen kijken. En dat vind ik ook zo mooi dat zo'n Leonie zich helemaal stort in het ontwerpen van zo'n bank. Helemaal op kan gaan en de kwaliteiten ook heeft om dat tot een mooi eindresultaat te maken. Ja. En zo is dat net zo bij Suzy. Daan en Dewa doen ook ontzettend veel goeds. En bij Mensachter Patiënt ook dus. Ja. Ik ben blij dat ik dat met andere mensen mag delen. Leuk, ja, er gaat geen week voorbij of je verzint iets nieuws. Maar je komt ook bij dingen terug, want we komen nu op de laatste top die we nog gaan behandelen. Dat is de Gran Paradiso, daar waren we al eventjes. Ja. Dat was je eerste wandeling, maar opeens ging je die weer te lijf. Ja. Ja, dat moet je me toch maar even uitleggen. Ja, we zijn daar begonnen inderdaad. En dat is dus de berg waar ik een deel van de as van mijn vader heb uit mogen strooien. En het was dit jaar 10 jaar geleden dat mijn vader is overleden. En tegelijkertijd het jaar waarin ik 25 jaar ben geworden. En de oplettende kijker weet dat mijn vader 50 jaar is geworden. Ja. En ja, dat is wel een bijzonder moment dan natuurlijk. Dat je op de helft van de jaren hebt bereikt. Ja, het is een dubieuze mijlpaal in die zin dat je er in één keer mee geconfronteerd wordt, hè, dat het leven zo kort kan zijn. En het was in die zin ook daarom dat ik aan mijn meest dierbare vrienden heb gevraagd: zouden jullie nogmaals met mij die berg willen beklimmen? Ja. Om papa te herinneren, maar ook vooral om dat leven wat zo kort kan zijn te vieren. Ja, nou, dat is schitterend. Daar heb je ook nog wat plaatjes van, geloof ik, hè, dat we even kunnen zien hoe dat gegaan is. Hier zijn jullie al boven, neem ik aan. Ja, met een deel van de groep inderdaad, want de top was te klein om met alle mensen erop op te passen. Maar het was in die zin, het was echt een bijzondere reis met diepe dalen en hoge toppen. Ja. Waarin we zo nog meer tot elkaar zijn gekomen als vrienden. Ja. En het mooie was ook, ik heb mijn moeder ook gevraagd om mee te gaan. En ook mijn moeder was erbij geweldig. In de tocht. Ze heeft de top uiteindelijk dan wel niet gehaald. Een stukje video waar je ziet hoe immens hoog het toch nog wel is. Dus het ging ook over meer dan 4000 meter, hè, deze. Ja, deze was weer 4061. Ja. Ja. En het mooie was ook in zo'n week, je groeit echt weer naar elkaar toe. Iedereen onthaast weer even dat wat de bergen dus te bieden hebben. En ik heb de mogelijkheid gehad om mijn vrienden aan mijn vader voor te stellen. Want veel van hen heb ik leren kennen nadat ik mijn vader verloren was. En
zij hebben een inspanning geleverd om mijn vader te ontmoeten. Ja. En dat is iets wat ik heel Wat bijzonder. dierbaar voor mij is. Ja. Ja. Fantastisch, Matthijs. Ja, daar zijn eigenlijk geen woorden meer nodig. Je hebt de cirkel helemaal rondgemaakt. En ik had nog een videootje klaar liggen, een soort trailertje van een film. Ik weet niet of we het überhaupt moeten laten zien, want het gaat dus weer een nieuw thema. Dat hoeven we eigenlijk helemaal niet te doen. We hebben de cirkel prachtig rondgemaakt en we zijn via hoge dalen en diepe dalen en hoge toppen zijn we toch een heel stukje door het alpinisme heen gewandeld. Ja. Maar ook door jouw bonte leven. Dus ik kan je daar alleen maar zeer veelbelovend veel succes bij wensen. Dat gaat ook ongetwijfeld lukken, want je bent een ondernemer tot en met, dus dat gaat er echt wel komen. Ooit word je mijn huisarts, maar dat moeten we dan maar zien wanneer dat moment zich dan aandient. Ja. En dank dat je er was. Super fijn. Ik wil ook de kijkers hartelijk danken voor ook weer het bijwonen van deze uitzending. We zijn er volgende week weer met een nieuwe aflevering van Radio Perolas. Maar wij gaan nog even nagenieten van deze. Dankjewel en tot de volgende keer. Dankjewel. Goed man. Mooi. Ja.